Bueno, la población de gatos estaba incrementando mucho. Nos acercamos a ellos como expertos en la materia para ver si los podíamos sacar del área. Sin embargo, nos explicaron que son animales territoriales y que si los sacamos venían otros y ocupaban su espacio. Entonces, la recomendación fue hacer un proceso de esterilización de los gatos y traerlos de vuelta a su lugar, su territorio, para que otros no vinieran y el problema comenzara otra vez. Entonces, bueno, han sido 3 días de trabajo, ellos nos han ayudado recolectando los gatos y se los llevaron y los esterilizaron y los estamos trayendo de vuelta. Pero no es cuestión de que los gatos traen peligro para los trabajadores y el funcionamiento de BOPEC. No, bueno, traen algunos problemas, no tanto, sino con el trabajador. A algunas personas les gusta, a otros no, pero igual ellos son parte del área, pues. Entonces, también tiene una función de control de roedores que hay también en la zona. Y bueno, estamos trabajando en función de lo que los expertos nos están diciendo, los especialistas en el área, y mantener pues el equilibrio, ¿no? Tratar de que no crezca tanto la población de estos animales y puede ser también un problema. O sea, si crece mucho, puede ser un problema también para la población. Sin embargo, había un trabajador en particular que oí que le gustan mucho los gatos. Algunos, sí, a algunos mucho les gusta. Era un gato en especial, pero tenía su dueño. Animal Shelter lo identificó y se le regresó el gato a su dueño, un gato que estaba perdido y regresó acá. Y ya se le devolvió a su dueño el gato. Entonces era un gato muy dócil, pues, porque estos gatos son un poco más del área, pues, del campo. Entonces ese gato fue regresado y el trabajador igual está contento con el trabajo que se está haciendo, ¿no? Estamos protegiendo también los animales. Waarom? Omdat BOPEC die heeft ons een mail gestuurd met eigenlijk een noodkreet om hier de wilde katten te komen vangen en of wij hun konden helpen dat het niet meer werd. Want hoe meer katten, hoe overvol het hier ook wordt en de mensen moeten hier ook kunnen werken. En dat is niet prettig als er dus overal katten rondlopen. Dus toen hebben we het plan bedacht om ze te vangen, te steriliseren en op verzoek van BOPEC zelf de katten ook weer los te laten. Dus vandaag, hoeveel katten hebben jullie hier gebracht? We hebben hier vandaag 13 losgelaten. Eergisteren zijn er ook alweer 3 losgelaten bij de ingang, bij de poort, bij binnenkomst. En er zijn er nog 5 die geopereerd moeten worden en die komen ook terug. Er was een bijzonder geval. Eentje die was van iemand. Hoe vonden jullie dat uit? Tegenwoordig als de katten worden gesteriliseerd of gecastreerd, dan worden ze gechipt. En aan de hand van de chip konden wij dus terughalen dat de kat een eigenaar had in Rincon. Maar BOPEC tot Rincon is redelijk ver. Ja, maar voor een kat een kleine moeite als het lekker eten is. Nou, we hebben sinds maandag zijn we hier aan het vangen geweest, hè, katten vangen. Want de BOPEC die had aan de Animal Shelter gevraagd om te helpen met de katten. Want ze kregen eigenlijk een beetje overlast. Er waren gewoon te veel katten. Dus wij zijn sinds maandag zijn we gaan vangen. Maandag en dinsdag en gisteren. En in de meantime is gewoon ook alles geopereerd. En vandaag hebben we de grootste groep weer teruggezet. We hebben vandaag nummer 22 gevangen. En er loopt er nog eentje waar we nog een oogje op hebben. Maar het is ook zo dat als wij katten weghalen, dus als je het eigenlijk leegmaakt, binnen no time heb je een hele nieuwe groep katten. En nu hou je dus gewoon een vaste groep hier zo, die ook hun territorium bewaken. Dus je zal niet zo snel nieuwe groepen erbij gaan krijgen. En dit is gewoon controleerbaar. En zo is het gewoon ook het makkelijkste. En plus, wat moeten we met 22 katten? Dit zijn wilde katten. Die zijn dus niet zo makkelijk adopteerbaar. Dus dat zou betekenen dat we ze moeten euthanaseren. En je lost daarmee het probleem niet op. Ze kunnen altijd of de Animal Shelter bellen of Stichting Dierenhulp. En we gaan vangen, steriliseren, maar ze komen terug.